Sylvia Stijmans, eigenaresse van Miss Silly in Spijkenisse, lanceert 21 mei haar boek De Lingerie Expert Onthuld. Waarom heeft u een boek geschreven? Het boek is ontstaan eigenlijk gewoon voor de vrouwen, om zelfvertrouwen. En omdat er heel veel vrouwen zijn die niet weten wat voor BH-maat ze hebben, vond ik het eigenlijk nodig om de vrouwen daarop te attenderen. En als je een goede BH draagt, dan is het heel fijn, heb je zelfvertrouwen en dat straal je ook uit. En waar gaat het boek over? Het boek gaat over mijn vak. Het vak is best wel een ondergeschoven kindje. En over BH's, lingerie, borsten, de groei, de ontwikkeling, de genetische bepalingen, allemaal dat soort dingen. En wat is er uniek aan het boek? Uniek aan het boek is dat het nog niet bestaat. Er bestaat ook geen scholing voor dit vak. En daarvoor is het ook ontstaan, dat ik dan toch wel zoiets heb van, uiteindelijk is er een boek waar ik zelf jaren naar gezocht heb op dit gebied. Kunnen mensen hier nog wat van leren? Alle vrouwen kunnen hiervan leren. Ze kunnen hun eigen borsten, hoogte, diepte, borstvormen bepalen. Het is een heel leerzaam boek, maar ook op medisch vlak. Gaat het nu nog heel vaak fout? Heel vaak. Het NIPA-onderzoek heeft jaren geleden een onderzoek gedaan dat 70% van de vrouwen verkeerde BH-maat dragen. Bij mij in de winkel is het vaak nog ruim 90%. Het gaat ook over serieus onderwerp als borstprotheses. Hoe gaat u daarmee om? Borstprothese is natuurlijk helemaal natuurlijk best wel een discreet vak. Er zijn vrouwen die daarmee gemoeid zijn en dan toch de grond onder de voeten vandaan zakt. En daar moet je heel discreet mee omgaan. En vrouwen willen daar hun verhaal kwijt. Beetje huilen, lachen. De een gaat er makkelijker mee om dan de ander. En dat is gewoon echt een feit dat je daar gewoon de vrouwen echt een heel fijn en veilig gevoel weer mee kan geven door een prothese aan te meten. Waarom zou iedere vrouw dit boek in huis moeten hebben? Het is een must en eigenlijk mag het niet ontbreken in de boekenkast van de vrouwenhuis, zeg ik wel eens. Maar eigenlijk om inderdaad dat ze er heel veel uit kunnen halen. Hoe ga ik om met mijn borsten? Hoe doe ik een zelfborstonderzoek door struisvogelpolitiek bijvoorbeeld? Dus we zijn allemaal gemoeid met onze borsten en we moeten daar zuinig op wezen. En daarvoor vind ik dat elke vrouw dit boek zou moeten hebben. 21 mei is de lancering. Hoe gaat het eruit zien? 21 mei in de ochtend, dus om 10:45 wordt iedereen verwacht of kan iedereen komen die daar behoefte aan heeft naar de bibliotheek. Het eerste boek zal ik overhandigen aan de burgemeester mevrouw Salet. En dan daarna aan de vice-directeur van de bibliotheek ook één. En dan na 12:00 is de hele dag tot 8:00 in de winkel, een hapje, drankje, gezellig.